Maar nu is het toch gelukt. Bob en Jenny die gaan trouwen. Hoe voel je je? Als een pak yoghurt met een rits. Die ene vraag die hij maar niet lijkt uit te spreken. Ik denk dat ik een heel klein beetje weet hoe cremeren voelt. Maar nog zo'n absolute zekerheid in het leven. Dat is het ja-woord, dat wordt keer op keer gegeven. Welke vinger? Of ik hem op mijn pols als ik Ramon met. Ik gun ook Jozef en Maria het evangelie volgens Koos. Ik geloof dat ik een heel klein beetje in paniek raak. Ik zwaai, ik lach en zwaai. Komen de mensen een beetje lekker los, dan kunnen ze even lekker lachen. Maar daarna word ik serieus. Mijn laatste nacht als vrijgezel. Ik weet niet of ze huilt of levend gekookt wordt, Koos. Nee, voor donor stel ik word ziek, dan krijg ik toch jouw bloed. Nee! Oh. Shit! Wij doen enkel maar wat hij zegt. Hij weet amper wie wij zijn. Dit komt allemaal goed. Dit gaat helemaal mis. Bob en Jenny die gaan trouwen.